Goeie. In een land wat teisteren wordt door verzakken grenzen, taslagaffaires, corona, stikstof en wraadoorlog benauwdens, is het ijszieken in Friesland uitroepen tot immaterieel erfgoed. Dat is eenzelfde dimensie als dat Rijkswaterstaat de vlaggen die het omkeert ophangen binnenlands de dieken als protest in de behandeling van de boeren er wijhelje wil. Omdat ze oorsom ophangen binnen, vallen ze er gauwer au en dan is een gevaar voor de auto's, zeggen ze. Er komt zelden een onmachtiger verhaal yet, maar dat mij, want die vlaggen die zit ik onmacht gewoon. Ijszieken, immaterieel erfgoed. Wat is dat? Wikipedia. De kuierfjouwdaagse schiet ik immaterieel erfgoed te wijzen. Liekers bloemencorso's en scootjesielen. Nou ja, ik sla al mijn hele leven in scootjesielen om en dan nooit in mijn jet die zei 30 juli is er immaterieel erfgoed op een pikmarkt bij Groutesjen. Dan zou er namelijk niemand komen. Immaterieel is net stoffelijk geworden. Het is net beter pakken. Als je erven, dan word je wat het ha, maar bij immaterieel erfgoed krijg je nog neer in de klauwen. Waarom dan die orgastische zelfvoldienst van de Friese media, zodat wij niet dachten dat dit misschien wel een eindmaatje zo onder stikstofdiscussie? Nee, immaterieel erfgoed is helemaal niet. Dat klopt het wel, ijszieken is ik niet. Je hebt iets, weet ik net meer, als dat de eerme veldmeester naar zijn eiken eten kon. Daarna was het een soort van roege ziekwedstrijd onder de naam traditie. En dat mij nu ik al lang niet meer. Dat gedocht van het ziekje, van het saneemde eerste ei om de commissaris nog eens een keer op lezers in de grijde op een foto te zetten, dat stelt helemaal niet voor. Dat mag de boeren maar gauw verbieden. Dat zou nog eens een goede protestactie wezen trouwens. Immaterieel erfgoed is helemaal niet. Maar de kuiders die redden nog van de week, als het net te heet wordt. De schijnen hier en daar nog bloemencorso's te wezen. En wis is dat de scootjes op de pik maar zielen zullen. Maar ijsziekje, dat is er niet meer. Het nijsje van het loon, wat de boeren meer willen, dat mat nu liep wat verder onder de naam immaterieel erfgoed. Ach, die nijswaardige held is koud er wel op.